weet niet hoe ik het altijd voor elkaar krijg. Met alleen een lantaarnpaal moeten we het vanavond doen. Waardevolle gesprekken met je geliefde. Ik hoop dat we bij die aankomen. Mijn sportkleding aangetrokken en ik was helemaal ready en het begon keihard te regenen. Maar hey, ik ben er weer. Oké, ik weet niet hoe ik het altijd voor elkaar krijg, maar ik heb altijd op het laatste moment dat ik van huis weg ga behoorlijk veel haast. Dus ik ga eventjes mijn schoen nog aantrekken. Ben ik weer. Ik dacht tegelijkertijd kan ik wel even vertellen wat ik ga doen. En het is trouwens vandaag weer heel warm geworden en ik heb nog wel hard gelopen, maar ik heb echt iets kuts. Want ik heb dus onder mijn hiel best wel veel pijn. Maar goed, het is nu dus ongeveer 6 uur en Broes komt uit werk eventjes mij oppikken, want hij moet zo weer door naar training. Maar we gaan nieuwe stoelen halen, want we hebben echt nieuwe stoelen nodig. Eten, tafelstoelen, we hebben die van mijn oma toen heel lang geleden overgenomen. En ja, eentje met de leuning gaat helemaal naar achter als je er tegenaan leunt. En de ander zak je half doorheen als je erop gaat zitten. Yes, dit zijn ze jongens. De blauwe en de groene. En de gele en de roze. Ik denk dat ik alle vier de kleuren dus ook wel echt heel leuk vind. Jij twijfelt daar nog een beetje over. Ja, een beetje over dat roze, maar ik vind het prima. Zal ik even kijken of ze lekker zitten? Ja, dat heb ik dus net niet gefilmd dat je hier tegenaan ziet. Hij wijkt echt heel erg uit, dus ik weet niet. Ik wilde jullie nog eventjes het eindresultaat van de stoelen laten zien die we dus hebben gekocht. We hebben dus alle vier de kleuren genomen. En ja, tevreden ermee. Lekker even, ja, het ziet er wel anders uit. Maar nu wil ik nog wel even kussentjes voor op de bank erbij. In denk ik deze kleur, ja. En deze kleur. Ik heb een pakketje gehad. Wat, waar komt die vandaan? Ik heb geen idee. Ik heb ook niks besteld, toch? Ja, weet ik veel. Weet jij het? Nee. Wat is dit? Inspirerende, waardevolle gesprekken met je geliefde. Heb jij dit gedaan? Nee. Hebben die meiden dat gedaan? Misschien de meiden van de sportcommissie. Is dit relatietherapie? Ja, weet ik veel. Jij krijgt het. Als jij dit krijgt, ik weet niet wat dat betekent, maar nou, ik vind het wel leuk. Ik vind het vooral heel gek. Oké, ik ben even weer aan het haasten. Maar ik moet nog alleen even mijn schoenen aantrekken. En ik dacht, ik vertel gelijk eventjes hoe of wat. Het is vandaag dus vrijdag. En ik heb vanochtend dus gefietst. Want ik heb nog steeds echt super erg last van mijn voet. En toen belde onderweg dat ik aan het fietsen was, belde Sven of ik thuis was. Maar dat was ik niet. Maar die is nu dus in Gouda en die vroeg om even gezellig een bakje te doen. Nou, ik zeg, zoals jullie weten, nooit nee tegen koffie. Dus ik heb me even opgefrist en ik ga nu als de video weer even naar de stad. Zo, ik ga denk ik even op de fiets. Dan scheelt het weer tijd. Nou jongens, wat een spontane gezelligheid op de vrijdagmiddag. Een lekker bakkie. Het is nog even mooi weer. Precies. Even nog een bakje doen. We gaan er even van genieten. Bijna weekend. Ik ben er helemaal te benen. Ja? Wil je trouwens weten wat dit is? Ja, wat is dat? Een slagroompje met benen. Maar jij mag de mijne, want ik vind het niet zo lekker. Oké. Hallo. Lekker gezellig. Hallo. Er wordt hier gekokreld. Tapasavondje met de meiden. Kijk hoe leuk het tuintje. Tevreden?
Meer dan tevreden. Zullen we nog even erop proosten? Cheers. Cheers, vriendin. Mm. Laatste zomerse dagje. We nemen het er goed van. Oh, dit was shit. Geef me. Het regent, we hebben echt een topdag uitgekozen. Ik kies ze uit hoor. Heerlijk. Heerlijk, we dachten we gaan lekker uitwaaien. Nou, dat gebeurt sowieso. We gaan eerst maar een koffietje doen, denk ik. Ik stem. Oké. Helemaal nat al joh. Dat maar, ah! Jezus. Ben ik bij? Oh, nee, hoe komen we daar dan? Jezus joh. Ja. Zoek het uit. Ik kan wel een warme chocomel gebruiken. Oh, in augustus. Ja, we kunnen ook even gaan kiten. Ja joh, laten we gaan. Jij zou sowieso toch een duik nemen. Ja, ik heb een bikini al aan, ja. Beter gaan we rennen. Yes. Zeik is nat. Zijn we weer? Ja hoor. Top ja hoor. 2.0. Nou, we dachten we gaan even de zonsondergang kijken. Jezus, hebben we hem gemist? Nou ja, zo lijkt het nog wel alsof de zon is. Ja, het is gewoon de lantaarnpaal. Maar goed, je kan maar beter een beetje je fantasie gebruiken. Want met alleen een lantaarnpaal moeten we het vanavond doen. Lekker geen jas aan. Ik heb wel een spel voor met z'n tweeën. Echt? Ja. Nee, ik ben benieuwd. Ja? Of gaan we een taart bakken? Ja, dan moeten we wel weer opschieten, want dan zijn de winkels weer dicht. We hebben alleen maar haast. One and only winner. Hoeveel staat het 1-0? Begin het geluk. Maar dan mag ik je wel smacken. Ja, dag. Oké, na deze gaat het echt om de smack. Goedemorgen. Bakkie. Hoe voelt deze man zich na een trainingsweekend, 3 uur slaap vannacht, veel bier ja, en veel trainen? Noem mij maar gewoon Katerboy. Katerboy, nou, ik hoop dat we veilig aankomen. Ik ook. Ik ben daarentegen heel productief geweest deze ochtend. Ik heb mijn kast opgeruimd, ik heb heerlijk geslapen. Leuk. In het midden van het bed was er sowieso echt lekker, oh nee, mijn batterij, dat is echt balen. Shit, en ik heb het niet bij me. Maar goed, we maken er nog even een gezellige middag van. Ik ben me al 2 dagen mentaal aan het voorbereiden voor de stage die morgen begint.